Mijn naam is Bernie Vlierop, lijst 5, nummer 3. En afgelopen jaren ben ik volop intensief bezig geweest met een inclusieve samenleving. Ik maak ook deel uit van de werkgroep rondom de All-Inclusie Agenda. En dan maken we ons sterk voor allemaal. Samenwerken Venray, een partij waar diversiteit hoog in het vaandel staat en iedereen meetelt. Iedereen heeft een eigen talent en kwaliteit. En daarbij telt het niet mee voor welke afkomst, geslacht, geaardheid je bent. Of je een lichamelijke of geestelijke beperking hebt. Nee, Samenwerken Venray staat open voor iedereen. En weigert dan ook mensen in een bepaalde hoek of een hokje te duwen. De kracht van elk individu hebben wij nodig om in de hedendaagse samenleving te kunnen overleven. Uw stellingen geven een goede leidraad om onze visie te ventileren. Hoe wij denken over het gevoel van samen zijn we gelijk. Samen staan we voor de medemens, want alleen samen kan het anders. En eigenlijk zouden we ons verhaal in Den Haag moeten gaan verkondigen. Het werd door eerdere sprekers al gezegd. Want alleen samen kan het anders en alleen samen kunnen wij de verdraagzaamheid laten zegevieren. De vorige coalitie had in haar coalitieprogramma staan om te komen tot een inclusieagenda. Aangezien dit niet van de grond kwam, 2 moties volgden, is uiteindelijk toch de samenstelling van de inclusieagenda samen opgepakt. En we zijn samen op weg om deze agenda samen te stellen. Maar nu is natuurlijk de vraag, wie is samen? En deze vraag kunnen wij niet volledig beantwoorden, want we kunnen niet iedereen kennen. En we hebben jullie nodig om zoveel mogelijk partijen bij elkaar te brengen om de inhoud van de inclusieagenda vorm te geven. De inclusieagenda is breed en gaat verder dan het LHBTI-beleid. Maar het is een onderdeel van het geheel en geen specifieke doelgroepbeleid, waarvoor de gemeente Venray ook bewust heeft gekozen. Samenwerken Venray duurt niet om de groepjes, maar samen zijn wij de samenleving. En binnen onze partij hebben we 2 karttrekkers van het LHBTI-beleid, Robert Westheim en Angelique Butsel, voorzitter-secretaris van Respect On. En ik kan u verzekeren dat zij binnen onze partij zich hard maken voor de belangen van de LHBTI-medemens. Maar jullie zullen ook begrijpen dat het benaderen van de minder zichtbare groepen niet zo makkelijk is. Samen kan het alleen anders. Want samen weten wij de groepen te vinden en Samenwerken Venray heeft dan een probleem met het woord groepen. Want met groepen suggereer je dat er al kampen zijn. Wij zijn juist voorstander om samen iedereen erbij te betrekken. De mate van normen en waarden in de hedendaagse samenleving en de eraan gekoppelde veiligheid baren ons zorgen. De verhouding van de maatschappij, het gezonde leefpatroon waarin iedereen meetelt, staat onder grote druk. En mogelijk val ik weer in herhaling, maar de veiligheid van ons allen kunnen we ook als individu of als politieke partijen niet oppakken. De gehele samenleving zal het moeten oppakken en streven naar een samenleving waarin iedereen meetelt en van waarde is. En wederom herhaling, wij kunnen dit niet alleen, maar samen kan het anders. Maar laten we onze ogen ook niet sluiten. We zagen het afgelopen week ook in Horst. Hoe triest wat er op een verbroederingsfeest kan gebeuren. Veiligheid moeten wij samen voor zorgen. En waar nodig moet er hard en doortastend opgetreden worden. Want veiligheid is ons kostbaar goed. Alle inwoners samen gaan we ons inzetten voor het probleem in onze maatschappij. De inclusieagenda biedt ons handvaten en zal ook zeker een bodem bieden voor ons allemaal. De grondhouding vanuit iedereen moet zijn om mee te denken over de nieuwe samenleving. En Samenwerken Venray roept dan ook iedereen op om samen de komende 4 jaar de krachten te bundelen. En daar hebben jullie allen bij nodig. En zoals we de afgelopen periode al gedaan hebben, zullen we ook de komende 4 jaar onze volledige medewerking geven om die inclusieagenda geen archiefdocument te laten worden, maar gaat werken een document wat bij iedereen tussen de oren zit, bij burgers, maar ook zeker bij ambtenaren. En dat geldt ook voor onderwijs, werkgevers, gehandicapten, LHBTI'ers, allochtonen en iedereen nodigen we uit om hier samenwerk van te maken. Op weg naar een samenleving waarin we iedereen uitnodigen om de bijdrage hieraan te leveren. Op weg naar een samenleving waarin we streven naar een inclusieve samenleving waar tolerantie afhangt van je gedrag en niet van je afkomst, huidskleur, fysiek voorkomen of diversiteit. Samenwerken Venray ziet als onze opdracht geen doelgroepenbeleid en behandeling, maar samen de problemen oppakken. Want samen kan het anders. Kies lijst 5, Samenwerking Venray. Dank u wel.